Met deze ontwikkeling kan er echter aan de vraagkant een enorme impuls worden gegeven aan onze binnenstad. Vanuit de aangenomen retailvisie is de stelling over de binnenstad dan ook alles in hoge dichtheid en in sterke mate gemengd met de andere functies. En dat is dus precies de reden waarom wij voorstander zijn van het voorstel om de Hogeschool Windesheim te positioneren op de locatie van de voetnoot. Betreft de voetnoot zelf als locatie voor deze doorontwikkeling zijn wij de discussie in en buiten de raad met enige verbazing aan het volgen. De voetnoot wordt gepositioneerd als een culturele broedplaats met ondernemers die haar werk nergens anders kunnen doen dan specifiek en enkel in dit gebouw. En zelfs wordt het gebouw al gepositioneerd als een architectonisch hoogstandje van grote historische waarde. Het sentiment over de oude bibliotheek en haar historie is tranentrekkend, maar ook zwaar overtrokken. We hebben daarvoor in de plaats namelijk een geweldige, mooie, architectonisch hoogstaand en sterk verbeterde nieuwe bibliotheek teruggekregen. In alle eerlijkheid is de voetnoot eigenlijk een lelijk betonnen hok, die helemaal niet geschikt, maar ook nooit bedoeld is om te dienen waar het nu grotendeels voor gebruikt wordt.